De weide van Pukkelpop deze namiddag. Ondanks de wolken blijft het lang droog. Maar het is wel vrij rustig op de weide. Ja, dat is perfect. Hier kan ik gewoon lekker zitten en meteen toch meegenieten. Dus helemaal perfect. Dit tijdstip van de dag. Ja, je moet altijd even een beetje bekomen, vind ik. Dat is wel... Soms doen de voeten wat pijn en dan is even zo op een bankje zitten wel ideaal. Hoewel er vanaf de middag toch al heel wat te gebeuren is, ligt het zwaartepunt van de programmatie vooral 's avonds. Dit meisje zit nu al te wachten op Macklemore en Ryan Lewis. Ik ben hier voor Macklemore en ja, die speelt om 1:15, maar ik ga waarschijnlijk tegen 7:00 al van voor aan de mainstage gaan staan. En de hele dag wachten, hè. En je hebt ook een boodschap bij? Ja, same love. Ja, ik heb 2 mama's. En ja, ik hou alle 2 van mijn mama's en vandaar dit bord voor Macklemore. Niet alleen op de weide is het rustig, maar ook bij de hulpposten van het Vlaamse Kruis. Op dit moment is er weinig werk. Wel, het klopt, hè. Als het volle zon is, dan heb je mensen die wel last hebben van de warmte. Die hebben gelukkig voor ons en voor die patiënten, maar helaas voor de gewone festivalganger. De zon hebben we nog niet heel vaak gezien, maar het is echt aangenaam festivalweer. Mensen kunnen zich goed amuseren en we hebben daar geen problemen mee. En ook wat de regen betreft valt het zeer goed mee. Dus echt mensen die onderkoeld geraken door de regen hebben we gelukkig ook nog niet gehad. Ook de politie is tevreden tot dusver. Weinig schermutselingen, weinig diefstallen. Voor ons is het eigenlijk een heel rustig festival dit jaar. We hebben bijvoorbeeld van gisteravond tot vandaag maar 13 meldingen gekregen van iemand die iets verloren of een diefstal. Een verklaring is moeilijk te geven. Het verschilt echt van jaar tot jaar. Dit jaar is het echt heel rustig. Rond 4:30 krijgen we dan toch de eerste regenjassen en paraplu's te zien op de Pukkelpopweide. Heel wat mensen zoeken de tenten op om droog te blijven. Maar er zijn er ook die niet bang zijn voor de regen en hun regenjas voor iets anders gebruiken.